deze nieuwsuitzending. Eerst voor het slapen gaan. Lekker rustig. Ik ga het hebben over het verloren schaap. En mijn interpretatie van de inwendigheid van dat verhaal. Om te beginnen, het Nieuwe Testament, dat raakte mij met de parabelen van Christus Jezus. Alles wat hij zei hoor, maar die parabelen, het koninkrijk der hemelen is als lalalalala. En dan het verhaal van het verloren schaap. Erg diep vind ik dat. Het gaat als volgt. Ik ben geen beëdigd priester en als jij je eigen interpretatie hebt, ik vind het ook goed. Dan luister ik naar jouw interpretatie. Maar mijn interpretatie, die vertel ik nu om jullie te interesseren, om te gaan controleren of ik wel de correcte interpretatie heb. Het verhaal gaat als volgt. Er is een schaapherder en die heeft 100 schapen. En aan het einde van de dag brengt hij die schapen naar de gevangenis, naar de schaapskooi. Ter bescherming van de wolven. En dan telt hij zijn schapen. En dan is hij er eentje kwijt. Nou, dan is die schaapherder niet blij. Want hij mist een schaap. Wat deed die man in kwestie van dit verhaal? Die liet die 99 schapen in de kooi, in de steek. En die ging op zoek naar dat verloren schaap. Wat betekent dat nou? Dat schaap wordt ook nog gevonden volgens mij. Loopt allemaal goed af. Maar waarom laat de schaapherder 99 individuen in de steek? Om er eentje te gaan zoeken. Nou, het antwoord is, degene die verloren was, moet gevonden worden. Ja, en de schaapherder in deze is de Almachtige, God. En die schaapjes, dat zijn wij. En God zorgt voor ons. En als wij weglopen van de kudde, dan zijn we verdwaald en verloren. En God gaat op zoek. God laat je niet in de steek. Letterlijk staat er zoiets als dat ene verloren schaap God waardiger was, dus meer waarde had, dan die 99 meelopers. Laat het maar even op je inzinken. Dat is het woord van Christus. En klopt dat? Is het waar? Ja, ik denk het wel. Dus, ja. En als God je vindt, ja, kijk, als jij een verloren schaap bent, hè, dan kan je lekker in je eentje, oh, ik ben lekker alleen, ik ben lekker alleen. Maar als je dan gevonden wordt, ja, dan pakt hij je beet. Hoppakee, meekomen jij. Ik veel, dan ga je naar de gevangenis of zo.
Orange is the New Black. Die Netflix film. In de gevangenis is dat leuk, man. Ik neem je mee. Tuurlijk. En ben je een volgeling van God? Dan zit je zo met die 99 een beetje naar elkaar te kijken. Van jeetje, zie, waar is God gebleven? En er is zo'n schaap zegt, ja, er is er weer eentje platen. Hij is even weg. Lekker bij elkaar gaan staan. En dan maar hopen dat de kooi goed werkt. Hè? Dat de wolven een beetje buiten blijven. Want de schaapherder is even weer lekker op zoek. Naar Jan de Klootzak. Of Marien de Truthola. Nee, is allemaal vrouwtjes natuurlijk. Dat is de inhoud van dat verhaal. Het gaat ook over jou. Als je God volgt. Als je zijn woord begrijpt. En een ex-volgeling, zullen we zeggen, die wordt door God gevonden. En voor de rest zijn het wolven. Ik ben niks aan. Erg donkere wereld is het, hoor. We mogen blij zijn met een schaap hebben. Anders hadden we helemaal niks. En dan kun je zeggen, ja, wat is die schaapherder dan? Nou, dat is de geest. Dat is God die van ons houdt. Kijk, dingen als voodoo, glaasje schuiven, dat werkt, hoor. Angst aanjagen. Dat moet je niet doen. Je moet je Bijbel lezen en begrijpen. Dan doe je het ook niet. Maar wat zich afspeelt tijdens die seances met mensen in trance, dat levert informatie op. Noem het maar telekinese of telepathie. Het werkt, hoor. Rupert Sheldrake heeft een experiment gedaan met de gezusters Nolan. I love to love, but my baby just wants to dance, loves to dance, wants to dance, and loves to dance, but I love to love. Ken je dat nummer nog? De Nolan Sisters. Vier zussen, als ik het goed heb. En Rupert Sheldrake is ook een Brit. En die heeft dan een van die zusters apart genomen. Ergens in een kantoortje, gebouwtje. Met een telefoon. En dan die andere drie. Ik ga er even vanuit dat het vier waren. Die andere drie, die kregen dan A-select de opdracht om te bellen. Door een computertje met een random number generator. Er ging er een lampje branden zo bij een van die dames. Andere zussen. En dan belde die op. Hier, die persoon in kwestie. En dan de proefpersoon. Die moest zeggen welke zus het was die belde. Nou, je hebt een kans van 33%, of een derde, dat je het juist hebt. Dat was aanmerkelijk meer.
statistisch significant, heet dat. En hoe kan dat? Ja, dat komt omdat de geest, God, de wil, dat gaat vooraf aan alle dingen. En mensen die harmonieus met elkaar omgaan, zoals de Nolan Sisters, hartstikke blije zusters, die kenden elkaar van Haveren tot Gort. I love to love. Die zijn verbonden. En dat is merkwaardig, dat vind ik ook wel. Maar dat is de geest. Dat is de schaapherder. Mensen, daar hebben ze ook experimenten gedaan met tweelingen en zo. Eeneiige tweelingen. Zelfs Rupert Sheldrake heeft... Dat experiment is niet uitgevoerd, volgens mij. Maar dan gaat het over honden. En die zijn thuis. En het baasje moet naar zijn werk. En tot dan... die honden... Die staan dan op uit hun mand als het 5:30 is. Want zo dadelijk komt het baasje te gaan, hè. En dan is er ergens een file. En dan komt het baasje pas om 7:30. En dan blijft die hond liggen. Al die tijd. En dan gaat hij 7:15 staat hij op. Loopt hij naar de deur. Oeh, het baasje is vandaag een beetje laat. Dat experiment is niet voltrokken. Dacht ik. Maar met de Nolan Sisters. Maar met honden, ja, je zou het ook moeten kunnen proberen. Ik heb bij mijn eigen dochter meegemaakt dat je... Dat was een ongelooflijk crybaby. Daar moet je niet te veel aandacht aan geven. Dat moet je lekker laten huilen. En ik wilde haar stil krijgen. En ik trok als het ware vanuit mijn voeten een soort van energiestralen. Huppakee de slaapkamer uit. En dan door de gang heen. Haar kamer binnen. Zo naar boven de trapje op, want ze had een hoogslaper. En dan roep haar aanraken en zeggen nou je bek houden. En dat lukte. Ja, die was stil. Zo werkt het. En niet anders. En lees je de filosofen. Ja, dan weet je het ook. Maar het is veel werk. Er zijn heel veel mensen die dan zeggen dat ze filosoof zijn. Die hebben de kritiek der reine vernoemd echt niet gelezen, hoor. Ik ook niet. Ik weet wat erin staat. Dat correspondeert met de inhoud, de voorstelling van de Bijbel. Ons boek over God en hoe die op zoek is naar jou.
als jij een volgeling bent. Als je geen deel uitmaakt van zijn kudde, ja, wat maakt hem het uit? God is alleen een herder van zijn schapen. Belangrijk hoor, dat alles buiten de kudde, dat zijn mensen die niet God volgend zijn, die de Bijbel niet begrijpen. Het zijn gevaarlijke mensen, die doen je pijn. Daar kan je beter niet mee omgaan. Je moet ze niet bestrijden. Je moet erom geven. Je moet het zielig vinden. Je moet ze lief hebben. En that's it. Het zijn mensen die verdwaasd zijn. Als je niet een onderdeel bent van de kudde van de Heer. En wat ben je dan wel? Je hebt een mind. Freud kan je er ook even op naslaan. En Osho legt het ook heel goed uit. Osho, Bhagwan. Bhagwan over de mind. Dat is perfect. Ja, je hebt een materieel bewustzijn. Klinkt een beetje gek, hè? Als voorbeeld. Ik was strontverliefd op Anneke. Wat is haar achternaam ook alweer? Een heel mooi meisje. Een brunette. Die kwam helemaal uit onder glimmen of zo. Anneke Hultje. Ja, ik was ongelooflijk verliefd. En we waren samen in de V&D. En ik had zo'n wollen jas van mijn kleedgeld gekocht. Het zag er warmer uit dan het was. Maar als jij hard doorfietst, ik moest altijd 40 kilometer fietsen naar huis. En zij spuitte zo'n proefflaconnetje parfum over mijn pols heen. En die jas die stonk er helemaal. Ja, rookte naar. En zelfs nog jaren later, als ik die geur, of iets wat erop leek, rook. Dan was ik weer in de V&D met Anneke. Of was de achternaam ook alweer? Een hele mooie meisje. Boem, dan ben je in één keer terug. Hè? Dat is je mind. Herinneringen die slaan zich op. Die combineren zich tot verbanden of zo. En die kunnen getriggerd worden. Plotseling. En zo zijn er ook dingen, de namen waar je niet op kan komen. Dat je zegt, ja, ik weet het wel. Hij heet Humphrey Bogart. Alleen, ik weet het even niet meer. Dat is je mind. Uitermate onbetrouwbaar apparaat. En jouw mind, die kan bestuurd worden. Ze hebben er analyses van gemaakt. Ze weten vrij goed hoe onze mind werkt. Een groot aspect daarvan is seks. Dus, dikke tieten, bolle konten, stijve pikken. Zeg het maar. Het naar mijn idee foute idee van Osho was
om zijn volgelingen te bevrijden van die mind control door te zeggen, ga in godsnaam elke dag lekker neuken. Als dat allemaal zo belangrijk is, nou, ga maar neuken. Maakt hij met haar. Ja, dat, niet om iedereen aan het neuken te krijgen als welkomstcadeau of zo. Hey, omdat je in je seksuele stuk, als het opgeladen is, dan ben je manipuleerbaar. Neuk jezelf tot vrijheid. Maar ik zeg niet dat het moet hoor. Nee, dat moet ik zelfs helemaal niet gaan doen. Maar wees je bewust van je... jouw mind, dat is een voorgebakken apparaat. En daarin zit een stuk, dat heet seks. Er zit ook een stuk in, en dat heet volgzaamheid. Er zit ook een stuk in van alles gaat goed. Maar dat zijn dingen van je mind. En je mind laat jou dingen denken naar zijn eigen idee. En jouw mind moet je herstructureren. Want iedereen heeft gezondigd. Iedereen heeft te veel verwacht. Bijvoorbeeld van hun ouders. Iedereen is wel ergens ontevreden over. Dat is zonde. En je moet jezelf als het ware gaan heropvoeden. En goede dingen meemaken. Geef niet te veel geld uit. Wees je bewust van waar je bent. Ik heb zo'n buurvrouw hierboven en die laat haar hond in de steek. Nou, niet de hele tijd, maar. En dan zit het beest erboven en dan hoort hij mij praten hier in de microfoon en dan gaat hij. Oeh! Moet ik even wat terug zeggen. Is die ook weer rustig. Dat is de geestelijkheid. Dus dan moet ik precies zijn waar ik ben. En ik moet weten wat ik wil. En waar ik naartoe wil. Dat ik een doel heb. Dat ik geliefd ben. Dat God naar mij op zoek is. Ik ben zijn volgeling. Dan doe ik domme dingen. Nou, de laatste tijd vind ik niet echt hoor. Maar ik heb wel domme dingen gedaan. Zeker weten. En daar schaam ik me helemaal niet voor. Dat is gebeurd. Het is me goed dat iedereen het weet. Dat ik domme dingen heb gedaan. Wil me welke domme dingen doen? Ja. Nou, wat dacht je van seks? Maar jouw mind, die vult zich met je dagelijkse bezigheden en de informatie daarvan. Je moet iedere dag moet je waardevol maken. Elke dag iets moois maken. Als je s'avonds naar bed gaat, denk ik, nou, ik wil morgen wel weer net zo'n lekkere dag als vandaag. En dan vraag je maar een uitkering aan. Ga je lekker vrijwilligerswerk doen. Doe kalm aan. Denk aan een kind.
Ja, vanuit die geestelijke gedachte ook. Heel veel over God en dat die op zoek is. Hè? God houdt van gezinnen. Dat vindt hij ontzettend leuk. Van een mama en een papa. En dan komen tantes op bezoek en ooms. En die kinderen moeten dan gaan leren dat het tante Gerda is en oom Herman. En oom Herman is de broer van tante Marie. En tante Marie, blablabla. Familieverbanden aantrekken. Houdt God van. Wat onzinnig. En thuisonderwijs. Ja, daar houdt God van. Hoor. Want een kind hoeft maar een uur onderwijs per dag. Hoor. Het is wel nog aan de lange kant. En misschien een kwartier onderwijs en dan drie kwartier lang practicum of zo. Moeten ze gaan tekenen of kleien. En dan buitenspelen. Boekje lezen. En God houdt daarvan. En dan papa en mama harmonieus. En dan mag ook mama buiten de deur werken. Eventueel papa ook. Is er een min? Of mama werkt en papa is altijd thuis. Of half om half. Daar waren niet zo van uit. Als papa en mama maar harmonieus met elkaar omgaan. En er is altijd een conflict of zo. Dat wordt dan opgelost. Misverstand. Maar niet in het bijzijn van de kinderen. Nou, daar houdt God van. En als jij er ook van houdt, dan is God naar jou op zoek. Ik zag hier op internet dat er hier in Arnhem zijn er iets van 30 protestantse kerken. En als jij een jaartje of 19 bent of zo, dan ben je huwbaar of zo. Ik zou er een kijkje nemen. Gewoon om kennis te maken. En ja, lees je Bijbel natuurlijk. Het protestantisme, dat is nog steeds. Hè? En veel protestantse kerken zijn ja, niet meer zo protestants of zo. Maar dan nog, die mensen op zich, die hebben een bepaald doel. Die willen gevonden worden. Ja, ga dan op zoek. Ja, ik garandeer je, als je daar een vrouw op pikte, dan hebben we internet protestantse gemeenten. Ja, goede vrouw. Als jij een vrouw bent en je pikt daar een man op. Dan moet je wel een jaar lang naar zo'n kerk gaan. Eerst laten zien dat je trouw bent. Dat kost je wel een jaar. Maar dan heb je een bijbelgelovende christen. Dat scheelt toch hoor. Maakt het leven makkelijker. Heb je altijd gesodemieterd? Ja, maar dan moet ik elke zondag vanaf dat moment naar de kerk. Ja, dat zal wel zo aardig zijn. Maar dan doe je dat toch.
Dat is wel leuk hoor. Ook voor de kinderen. Maar elke zondag even naar de kerk. En dan aflopen, joh. Je bent toch 's morgens vroeg opgestaan, je bent weer keiwakker. Dan heb je nog de hele zondagmiddag om leuke dingen te doen. Met pannenkoeken bakken. Het is wel heel regelmatig, maar het is niet onplezierig. Dan moet je een leuke hebben, een leuke kerk. Of je gaat een keertje naar een andere kerk. Wil je daar weer eens kijken. Of je slaat een zondagje over. Elke avond voor het slapen gaan of na het eten een stukje Bijbel lezen. Door papa of mama. Voorlezen is altijd leuk. Ook uit de Bijbel. Ik heb het verhaal van een moeder. Die zei: ik heb mijn kind een keer voorgelezen uit de gebruikshandleiding van een wasdroger. Nou, die was na een halve pagina al in slaap. Ja, dat bedoel ik dus niet. Daar gaat het niet om. Jij moet je dagelijkse handelingen, daar moet je een richting aan geven. Waarvan jij denkt dat die goed is. Daar moet je goed over nadenken. En er moeten gezinnen gesticht worden. En tante Til, haar dochter, die heeft twee kinderen. Die dochter heeft ook twee kinderen. Maar haar jongste, dat is een vrouw, Sanne heet ze. Hij heeft een schat van kinderen, samen met Erik. En die wonen echt heel klein. En nog tering duur ook. Ze moeten allebei werken. En dan hebben ze een woonkamer, een slaapkamer en een ruime keuken. Een klein kutbalkonnetje. Op het oosten. Nee, even het westen. En ook niet van een soort van zolder of zo. Zo'n kruipdoor, sluipdoor woning. En in de woonkamer hebben ze een kamerscherm. En daarachter is de kinderkamer. Dat is de kinderkamer helemaal niet. Dat is gewoon een kamerscherm in de woonkamer. Er is een bedje achter. En nu denk ik een stapelbedje, want ze hebben er twee. En Sanne die had een Til aan de lijn. En Sanne zo, ja, ik ben weer zwanger en hoe moet het nou? En Lisa die sliep al achter het kamerscherm. Maar tante Til gezegd, ja, stel je niet zo aan. Waar er drie kunnen wonen, er kunnen er ook vier wonen. Hoor. Het gaat ook verder allemaal helemaal goed. Die kinderen zien er hartstikke lekker aan. Een mooi gezin. En dat verbindt. Het heeft een verbindende factor. En daar is God naar op zoek. Natuurlijke gezinnen. En nou, Sanne moet ook werken. Dat kan niet anders. En dat schept een probleem. Maar het schijnt dat die kinderen dat wel trekken. Oh, die zien er niet ontevreden aan. Daar is God naar op zoek. Toch gezinnen. Het is een moeten.
Noodzakelijk. Dat hoort erbij. En dan zie je onder blanke mensen een terughoudendheid. Tot het stichten van gezinnen. En als ze het wel doen, dan gaan ze scheiden. Dat is erg dom. Moet je helemaal nooit doen. Een ramp voor je leven. Een dolk in je eigen karma. En dat is dom. Daar moet je het niet voor doen. Mijn opa en oma van mijn vaders kant. Die hebben elkaar leren kennen toen ze 12 waren of zo. Maar toen mijn opa 14 was, ging hij werken voor Fokker. Hier een vliegtuigfabriek. Is nou failliet. Onderdelen bestaan nog wel. En mijn oma, die had hele arme ouders. En mijn opa, die verdiende bij Fokker. En een deel van zijn loon, dat gaf hij aan die ouders. En Hillegonda, die is, dat is mijn oma. Die is gaan werken in het onderwijs. En die hield van wandelen. En toen was het populair. Had je een wandelclub. Yo met de banjo en mi met de mandoline. Had je de vierdaagse. Wat je nu in Nijmegen hebt, maar dat was toen in Amstelveen. Dat was allemaal medailles van. En ze werkte als handwerklerares. Dat is niet zo gezegd. En zeg maar tante Til. Tante Til is de enige met bruine ogen. Was me nooit opgevallen. Ja, zei tante Til. Volgens mij is er een geheim in de familie. Ja, dat zou kunnen. Tante Til van de melkboer is. Maar ik denk het niet. Nee, dat kan niet. Ja. Door blauwe ogen. Het is recessief. Dat gen, dat valt makkelijk weg. Dus kan je wel wat achterzoeken. Wacht maar gewoon. Ik hou ontzettend veel van tante Til. En ik vind haar dochter, Sanne, schat. En die man van die dochter, Erik. Daar kan je echt mee lachen. Bij aardige gozer. Ja, en mijn opa en oma, dus Hillegonda en Franciscus. Die zijn op een 14e of zoiets begonnen. Ja, toen mijn opa 83 was, toen is hij overleden. Hersenbloeding, toestanden. Hij is helemaal verlamd. Nou, 83 geworden. Daar heeft mijn oma nog een jaar lang overlopen huilen. En mijn oma is nog 90 geworden. Dat was een mooi gezin. Mijn tante is goed terechtgekomen. Die heeft geen kinderen.
geweldig leven. We woont in een mooie flat. Door heel kordaat. Ik mag er wel. En tante Til heeft dus twee kinderen. En die oudste die zit op Aruba of zo. Heeft er ook een vrouw. Stapel kinderen. Een goede gozer, Isidore. Ja, Sanne zit in Amsterdam. Met een gezin. Dat is toch wat God wil, hoor. Gezinnen. Voor het leven. Niet van dat gekoeien neer. Al die heilzame scheidingen, daar zit God niet op te wachten. Ja, maar de vrijheid van de vrouw. Hebben we het ook over de vrijheid van het kind misschien? Ik ben ook zo lullig met die scheiding die ik net heb meegemaakt. Want mijn kind moest twee keer per week het zeien van de moeder af naar mij toe met een tassen en zo. En dan moest ze weer terug naar de moeder. Dan ben ik zo zorgvuldig geweest om maar op 10 minuten afstand, loopafstand, van de moeder te gaan wonen. De hele tijd om moeten wachten. Het vond. Maar dat arme kind, en dan ben je niet vrij, hè? En dan kwam ze op dinsdag van school. En dan moet ze bij mij, dan moet ze huiswerk maken. En dan de klok in de gaten houden. En dan stipt om 7:50 de deur uit. Want als je maar een minuut te laat is met de moeder, dan hangt die moeder al aan de telefoon. Van, waar is mijn kind? Waar is mijn kind? Ja, dat is geen vrijheid voor je kind. Misschien wel voor die moeder in kwestie, maar niet voor mijn kind. Je ontneemt iemand zijn vrijheid door te scheiden. Dat is heel erg slecht. Dat is tegen de wil van God. Tegen de wil. Tegen de wil. Nee, als je geen kinderen wil, moet je niet neuken. Ja, dan ga je maar andere dingen doen. Ga je samen masturberen of zo. Visfukken. Anaal. Als je aan echte seks gaat beginnen. Het gaat om kinderen. En daar moet je klaar voor zijn. Heb je een partner voor nodig waar je van op aan kan? En die heb je uitgeprobeerd. Kost je maanden. Kan je met zo iemand afspraken maken? En wat gebeurt er als jij je niet aan een afspraak kan houden? Want dat komt ook voor. Je spreekt wat af. Dan komt er een kink in de kabel. En wat gebeurt er dan? Kan je partner tegen een stootje? Of is het een, zoals ze in Amerika zeggen, een periwinkel. Een lulletje rozenwater. Een slapjaars. Een zuurnaars. Dat moet je goed uitproberen. Je mag het zelfs uitlokken. Om even te kijken hoe diep het water is. Ja,
Het is jouw leven en dat van je kinderen. Wat ik heb gedaan, ik heb seks gehad met een vrouw. Ja, maar ik ben niet zo'n wilde neuker. Maar de moeder van mijn kind, die heb ik seks mee gehad. Toen ik haar nog maar 2 maanden kende. Erg dom. Dat moet je niet doen. Mijn gezin is ook kapot. Om die reden, denk ik. Het feit dat je als man dus een vrouw zwanger maakt, dat betekent niet dat je een gezin hebt. Je moet partners zijn. Ga samen op vakantie. Ga het Pieterpad lopen. Van Pieterburen naar de Pietersberg. 250 kilometer of zo. Nee, iets meer. 400 kilometer. Ben je wel even mee bezig? Hoor. Je hebt allemaal van die herbergen onderweg. En dan kan je overnachten. Het is een mooie wandelroute. En heel gezond. En zo duur is het eigenlijk niet, hoor. Als vakantie, hè. Lekker wandelen. Rugzakje mee. Bammetjes voor onderweg. Een thermoskan met hete koffie. Lekker. Ja, doe dat soort dingen samen. Dat wil God. Dit is de wil dat het gebeurt. Al de geslapjanes gaan, hoe gaat er weg? Gedraag je conform de wil. En God is naar je op zoek, namelijk. En hij vindt je. Je moet je exposeren. Je moet je laten zien. En dan vindt hij je. Dat is een proces. Een proces dat dagelijks plaatsvindt. Hartstikke bedankt voor het luisteren naar deze uitzending over het verloren schaap. Ik hoop dat ik duidelijk heb gemaakt dat het een logisch verhaal is. In de vorige uitzending volgens mij, ja, heb ik het gehad over exponentiële groei. Alle groei is exponentieel. Het maakt niet uit hoe klein het begint. De exponentiële groei is van 2 ga je naar 4. Of van 1 ga je naar 2. Van 2 naar 4. Van 4 naar 8. Van 8 naar 16. Van 16 naar 32. Van 32 naar 64. Van 64 naar 128. Dat is een verdubbeling per stap. En dat je maar met 1 begint, dat maakt niet zoveel uit. De groei is exponentieel. Elke groei. Maar naar je kind. Dan wordt je kind natuurlijk niet per dag 2 keer zo zwaar. Maar weeg je kind maar. Maak maar een grafiekje.
zou je het zien. Dat is exponentieel. En bereikt een maximum. Maar het begin is exponentieel. Alle groei is exponentieel. Hartstikke bedankt voor het luisteren. En op zijn hamburgers zag ik tjus. En dag lieverds.